Maar die is van nu dus, hè? Van de jaren 60. Maar is het nog steeds hetzelfde hier sinds de jaren 60? Ja, dat is dezelfde schakel. Van die vroegere kaart. Maar hoe oud is dit huis nou? Waar we nu in staan? Van welk jaar is dit huis? Dit huis van de jaren 60 ook. Maar nou, dat staat precies. Niet op deze kaart. Staat niet op deze kaart. Alle kaarten, de huizen staan erop, maar niet deze huizen die hier gebouwd zijn. Ja. We leggen deze doorzichtige kaart met onze groene streep. Even kijken. En waar gaan we nou heen? Op de baan. En hier kunnen we nou volgen op de stafkaart van nu. Ja. Waar het zich bevindt. En dat is, we gaan hier naartoe? Hier, voor het ogenblik zitten we hier. Ja, dat is precies. Hier staan we. Ja, dat kan niet missen. Is dat ook zo? Maar dat zit dus midden in het boerenland. Dit. Ja, dat zit hier midden in het boerenland. Ja. Kan je twee museums uithalen? Ja. Ziet dat? Ja, dat is een Engelse fosforgranaat. Oh, wacht even. Dat is geen prettig jongen, hè? Dat is zeer gevaarlijk tuin.
Dat staan hier, dat is hier de ontsteker hier, voorzichtig. Dat is wel een holle doos, maar... Er zit fosfor in? Ja. Als dat brandt... Het brandt meteen aan de lucht, hè? Ja, als het aan de lucht komt branden. Ja. Dan kan je de tank ook dood krijgen. Leg weg. Met onmiddellijk weer de grond te stoppen met beste. Ja, nou. Ja, als het dat brandt weer, dan leg het aan. Waar door je hand? Leg het aan, hier lagen, dan kan er niets mee gebeuren. Niet vergeten. Achter! Is het niet gevaarlijk? Er zitten hier nog duizenden van deze luchtgranaten in de grond. Ze zijn nooit afgeschoten. Duizenden? Duizenden, ja. Dat is een mooie, hè? Nou, ik vind toch niet... Ik heb toch... Natuurlijk. Wat is dat? Moet je niet aan. Zit hierboven? Ja, dat is hier de ring. Die zit hier niet aan, deze. Dat is hier de ring. Hier maar daar moet je niet op slaan. Hier is wegroest. Ja, nou, dat is dus dat het gevaar. Wegroest. Als je niet te geweldig komt, is dat niet gevaarlijk. Niet te geweldig. Jezus, je roest springt eraf. Ja. Zo is hij schoon genoeg, vind ik. Als hij springt, hoort hij dat nou toch niet? Nee, ik bedoel, het is voorbij voordat je de eigen hebt. Ja. Nou ja, maar het staat in ieder geval op film. Heb je wat? Ja, vrouw. Wat is het? Wacht even, zo. Au! Ja. Hey. Dat was kennelijk een geweer. Dat is een geweer, jongen. Ja, daar zit de granen. Wacht even. Dan moet je een varken zijn. Oh, kijk. Ja. Daar zit de haan. Waar? Hier. De kolf is weggeropt. Dat is het hout wat we gevonden hebben. Zie je met die geluid? De achterkant van de kolf. De achterkant, dus dat betekent de rest er daar aan zit. Ja, de rest zit ongeveer een meter verder. Hoe pakt het aan zo? Ja, niet te dicht, beter weer. Het toont eraf. Ja. Van waar moet je dat stukje hier afdoen? Ja. Voorzichtig, hè? Ja. Oh, wauw. Er zit geen bayonet aan. Dat is een Engels geweer. Zo, dood is er nog. Misschien hier nog eens met een hamer hier. Dat is hier een klop met een hamer. Dat is hier de riembeugel hier. Ja. En hier vizier. We zijn allemaal sterk verroest. Ja, achter. Hier hebben we een stukje stof. Oh, wacht even. Stukje stof. Oh, kijk eens, kijk. Van een Engelse vest, waarschijnlijk. Zie je dat? Steentje. Een steentje. Is van meer, hoor. Ja, dat. Straks vonden we hier het noem. Ja, dus allemaal... Het zou dezelfde man geweest zijn. Er lagen er zoveel. Oh, kijk eens hoe. Van vest. Hier de kant van zijn vest. Ja. Soms vinden ze geldstukken daarin. Geldstukken? Ja. Dat hebben we tussen geplakt. Ja. Stop. Hier nog een stuk. Ja, fantastisch. Dit. Sorry, de spaard om een keer, moet daar eens goed in kijken. Ach, voorzichtig. Ja, dit is ook nog een stukje. Zie je het? Ja. Er zitten soms stukken in de grond die nog heel goed zijn. Stukken stof. Nou, duidelijk teken van leven. Die denk ik kan in.